Maar eerst gaan we praten met Cor Bosman. U bent, meneer Bosman, in het nieuws gekomen nadat u via een interne mail een beledigend stuk had geschreven, of in ieder geval een belediging had toegevoegd aan uw PvdA-collega. Kent u het nog uit uw hoofd, de zin die u had geschreven? Ja, ik ken het nog uit mijn hoofd. Als u het niet erg vindt, ga ik hem niet meer herhalen. Ik denk dat heel Nederland deze uitspraak nu wel kent. Nou, dan doe ik het even. Oké. Het is wat mij betreft niets meer dan een uitgekotst stuk halalvlees, maar dan wel van een Turks varken. Ja, dat klopt, hè? Dat klopt. Goed. Nou, dat zei u over uw collega Öztürk, een PvdA-collega in Limburg. Laten we even kijken wat er daarna allemaal gebeurde. Ja. We zijn een partij die niet staat voor halal, maar voor zorgvlees, zoals dat hier heet. Voor die idealen, daar sta ik hier voor. En in de toekomst zult u ons op nog veel meer plaatsen tegenkomen. Mijn verklaring voor vandaag is dat wij als PV-fractie in Limburg afscheid hebben genomen van de heer Bosman. De heer Bosman, geciteerd in de eigen notulen, neemt niets terug van de inhoud. In een voorkomend geval zal hij dit wel anders formuleren. En even verder, Cor Bosman bevestigt nogmaals niets terug te nemen. Hij heeft geen behoefte zijn mening bij te stellen. En waarom komt u vandaag pas tot die conclusie? Dat is uw conclusie. Ik kan u alleen maar zeggen, wij hebben afscheid genomen van de heer Bosman vandaag. En dan wil ik het graag belaten. Helaas, we hebben op dit moment geen commentaar. Sorry. Maar meneer Bosman zit achter die deur, of niet? Dat weet ik niet. Oh, dat weet u niet. Nee. Meneer Bosman, bent u daar? Hij wil nu even... Meneer Bosman, ik hoorde u net op de radio. U kan toch wel even naar buiten komen? Meneer Bosman? Ja, u zat achter die deur, hè? Nee, ik zat er echt niet. Waar zat u dan? Ik denk dat ik op dat moment ergens in de auto zat op weg terug naar Roermond. Maar ik was er echt niet. Nee, maar u was in ieder geval niet echt bereikbaar voor commentaar. Nee. Waarom niet? Ik vond het voor mijzelf verstandig, gezien de hele situatie, om even een time-out te gunnen. Eens even alles goed te bezien, te overwegen. En ik heb dat ook vervolgens tegen alle mensen van de journalistiek gezegd van... mensen, gun me even dit weekend. En na het weekend mogen jullie vragen wat jullie willen. Ja. Maar het is... we vinden het prettig dat u hier aan tafel zit. Dank u wel. Maar het is toch niet een hele ingewikkelde kwestie eigenlijk? Dat u denkt van ja, dan moet ik eens even heel goed gaan nadenken hoe ik dat nou ga aanpakken. Nee, het is geen ingewikkelde kwestie in die zin. Ik heb zelfs vrijdagmiddag voor de provinciale zender L1 heb ik al mijn excuses aangeboden richting de heer Öztürk. Ik heb op diezelfde vrijdagmiddag met de heer Öztürk telefonisch contact opgenomen. De heer Öztürk die zegt van nou, je kunt begrijpen dat ik daar op dit moment geen behoefte aan heb. Daar heb ik uiteraard begrip voor. Ik hoop wel dat er nog een keer een moment komt dat we samen met elkaar gaan praten. Maar kijk, hij is toch chagrijnig, wat ik ook zou kunnen begrijpen, dat u pas uw excuus aanbiedt op het moment dat het naar buiten komt. Ja. Dat kan ik heel goed begrijpen. Dat maakt het excuus er niet per se oprechter door. Het excuus is wel oprecht. Het is ook nooit de bedoeling geweest in die interne mail om de heer Öztürk of wie dan ook te gaan beledigen. Maar hoe kan je een andere... Als u dit stuk, ik lees hem nog één keer voor. Het is wat mij betreft niets meer dan een uitgekotst stuk halalvlees, maar dan wel van een Turks varken. Hoe kun je dat opschrijven als het niet je bedoeling is om iemand te beledigen? Het was als een sarcastische opmerking was het bedoeld. Als er toevallig het hele artikel waar het over ging, was mijn reactie op een artikel wat in een Roermonds Huis en Huisblad stond. Daar werd gerefereerd aan halalvlees, daar werd gerefereerd aan het Limburgs zuur vlees. Als het was geweest over appels, dan had ik hem misschien een rotte appel genoemd. Was het over vis gegaan, dan had ik misschien in mijn reactie over een rotte vis gepraat. Nee, maar het gaat natuurlijk niet over het halalvlees, het gaat over Turks varken. Dat begrijp ik even niet goed. Nou, de meneer aan wie u dat adresseerde, althans over wie het gaat, de Turkse statenlid van de Partij van de Arbeid, is namelijk een Turk van Turks komaf. Ja. Dus als u dan zegt Turks varken, dan is de associatie snel gelegd, namelijk dat u hem een Turks varken noemt. Klopt, maar zo is het niet bedoeld. En ik begrijp dat ik alles tegen mij heb. Dat is niet zo bedoeld. Heeft u iets tegen Turken eigenlijk? Nee, ik heb helemaal niks tegen Turken. En varkens? Ook niet. Ook niet. Maar wel tegen halalvlees? Ook niet tegen halalvlees. Maar wel tegen uitgekotst halalvlees, toch? Daar heb ik wel iets tegen, ja. En als je dat dan in verband brengt met een collega... Ik begrijp de verontwaardiging en nogmaals, ik kan niet vaak genoeg zeggen van dit is heel dom dat ik dit gezegd heb. Het is nooit de intentie geweest om mensen te kwetsen daarmee.
Het is in een sarcastische opwelling in reactie op een artikel wat heeft gestaan. Maar u zegt nu, kijk, we zijn het erover eens dat het dom is dat u dat geschreven heeft. Ja. Dat is waar. Maar nu is er een moment gekomen in de PVV-fractie dat u daar naar gevraagd bent. We zagen dat ook net even in het hele kleine introductiefilmpje. En dat u toen heeft gezegd, dat staat ook in de notulen, ik neem er niets van terug. Nee, dat wordt uit zijn verband gehaald. Wat daarmee gezegd is, mijn commentaar op het bewuste stuk, op het bewuste artikel, daar zou ik weer op reageren. Maar ik heb direct nadat de mail gestuurd is, heb ik nog geen half uur daarna heb ik een mailtje van Laurent Stassen teruggehad. Dit kun je absoluut niet zeggen, dit is niet gepast, dat kan niet. Ik heb toen gelijk mijn excuses aangeboden. Aan wie? Aan Laurent Stassen, want die reageerde erop, en aan alle mensen die in de CC stonden. Dat was de hele kandidatenfractie. U heeft een supermarkt, hè? Ja. Verkoopt u daar ook halalvlees? Nee. Maar u zei net dat u niks heeft tegen halalvlees. Nee, maar wij verkopen geen halalvlees. Wij verkopen ook geen biologische producten bijvoorbeeld. We hebben een kleine buurtsupermarkt. En dat hebben wij gewoon niet in ons assortiment. Nee. Wij hebben ook geen uitheemse producten. Roep maar avocado's, van dat soort spul. Nee. Ja, dat is geen discriminatie van de avocado. Er zijn avocado's die dit zwaar op gaan nemen. Ja, ik ben er bang voor. Waarom zit u in de politiek? Ik zit in de politiek omdat ik... die zaak loopt goed namelijk, hebben wij begrepen. Die kleine buurtsuper. Die loopt prima, ja, omdat we daar hard voor werken. En met datzelfde harde werken... ik vind dat er in Nederland een aantal zaken veranderd moeten worden. Bij de PVV heb ik daar de kans voor gekregen. En ik heb mij het afgelopen jaar, ook als politicus binnen de Limburgse politiek... heb ik mij kunnen ontwikkelen tot toch wel een kopstuk binnen de PVV. Maar dat is voor u nou zo'n belangrijk punt... dat u zegt, daarvoor wil ik mij met hart en ziel in de politiek inzetten? Wij hebben een buurtsupermarkt. We zijn bij geen enkele formule of wat dan ook aangesloten. Iedere dag krijgen wij meer dan 200 mensen uit de buurt over de vloer. En je hoort iedere dag van, nou, dit is niet goed, in de zorg is niet goed, de AOW is niet goed, dit is fout, de criminaliteit op de straat. Dat waren voor ons punten dat we hebben gezegd van, nou, op het moment als wij de kans krijgen om binnen de politiek daar actief aan mee te doen, dan gaan we dat doen. En hoe denkt u over de islam? De islam is godsdienstvrijheid, die is voor iedereen. Dus als mensen kiezen voor de islam, ik vind dat prima. Ja, dus de belediging van deze Turkse meneer heeft niets te maken met uw vooroordelen of oordelen met betrekking tot islam? Nee, sterker nog, wij hebben een buurtsupermarkt waar wij ook stage-leerbedrijf zijn. We hebben in al die jaren, bijna 12 jaar dat we nu die winkel hebben wij 10, 15, 20 mensen van buitenlandse of van allochtone afkomst, Turkse, Marokkaanse afkomst, voor het moment dat wij in de politiek gingen, ook daarna nog. Dus